Er zijn hier op de boulevard meer dan 50 voorstellingen, straattheater, allerlei voorstellingen in het hotel en op het festivalterrein en natuurlijk op de boulevard op 8 locaties. What's his name? Costante. Costante. Yes, like Costante Girardengo. Girardengo is a big champion, Italian champion of the bicycle. U bent aan het sorteren, wat is het? Ik ben niet aan het sorteren, ik ben een muziekinstrument aan het maken voor kinderen van afval. Recyclen heet dat. Oké. In Frankrijk betekent achteruit fietsen, maar ja, allee. La révolution! Encore 153 metres, la révolution! Allez, avanti! Ik vind het een hele mooie mix. Van luister en kunst en gevoel. Ja, echt heel mooi. Heel mooi. You are one of the artists. Do you like that? Yes, I like this festival. It's the second time for me stay here. I stayed 2 years ago with another show. So it's a pleasure now with the new show, with the new puppet, with new creation, stay another time here. Hey mama! Mevrouw, onderdeel van de act. Ik vond het leuk om te doen. Ik heb het nog nooit gedaan, maar het was wel even grappig. Ik wist niet wat er allemaal achter mijn rug gebeurde, maar ik vind het superleuk dat het nu op de boulevard is. Vindt het wel leuk hier? Beetje toch wel? Een heel klein beetje wel. Wij vinden dat we absoluut uniek zijn. Niet alleen dat we een van de oudste straatfestivals zijn, maar de sfeer die je neerzet ken ik eigenlijk nergens in Nederland. We zijn eigenlijk noem maar een klein Oerol-festival, alleen daar is het meer theater. En wij zijn meer van de korte voorstellingjes. En ja, we horen het van artiesten die hier langskomen die zeggen, nou jullie hebben echt iets unieks in handen. En ja, daar ben ik wel ontzettend trots op. Ik vind het echt heel erg leuk dat het hier in Vlissingen is. En ook leuk dat er allemaal theater hier zo in de stad is. Ik vind het ook heel leuk om er zelf naar te kijken. En ik vind het natuurlijk helemaal leuk om het zelf te spelen. Want dat, ja, op de boulevard is het ook heel leuk. Ik ben er gisteravond nog even wezen kijken en je kan daar ook echt van alles doen. We zijn op de boulevard geweest. Ik heb mensen gesproken die pendelen heen en weer. Werkt het een beetje? Ja, ik hoop het wel. Er lopen allemaal straatartiesten door de stad. En ze maken iedereen aan het lachen en zorgen eigenlijk voor een geweldige sfeer. Je wordt overal verrast. Wat brengt jou hier? Zo, nou, natuurlijk de gezelligheid. Hè? En de rijke mensen, want ik moet toch mijn spel een beetje aan de man kunnen brengen hier hè, in Vlissingen. Lukt dat een beetje? Nee, helemaal niet joh, helemaal niet. Ja, gezellig! Ook heel veel hele mooie mensen in Vlissingen, ja. Ook een beetje rare mensen soms, ook wel. Ja. Ja, kan ik me ook wel voorstellen hoor. Maar ik kan gewoon prachtige spullen, kijk nou. Echte Rolexen, echt bladgat. Ja, wie wil dat nou niet? Ja, we hadden hier een 3-daagse gepland in Vlissingen. En dit is mooi meegenomen natuurlijk. Dus we hebben ook van de onderstroom gehoord. Het festival buiten het centrum. Maar we hebben het hier ook meegepikt. Het is een geweldig optreden hier. U bezoekt dus beide festivals, u pendelt heen en weer. Ja, dat is wel de bedoeling. Ja. We hebben nu de Binnenstad gehad en we willen straks graag naar de boulevard toe. Wat verwacht u daar? Daar verwacht ik al iets meer theater in ieder geval dan hier in de Binnenstad. Oh, hey, yeah, yeah. What's in here? And what's going on? Ja, gezellig joh, gezellig, leuke mensen. Ja, tuurlijk, lekker weertje erbij, ook belangrijk hè, ook belangrijk. Tuurlijk. Succes man. Ja, dankjewel, hè, jullie ook hè. Zo, tot later. Yo.